Werelddovendag en de Dag van de Gebarentaal bieden een belangrijk moment om stil te staan bij de rechten, uitdagingen en de onmisbare waarde van gebarentaal voor de dove gemeenschap. Daarom wordt deze dag gevierd om aandacht te vestigen op de rechten en uitdagingen van doven en slechthorenden. De dag richt zich op het belang van gebarentaal als essentieel communicatiemiddel voor de dove gemeenschap. Over de hele wereld worden activiteiten georganiseerd om bewustzijn te vergroten en discriminatie tegen te gaan. Dove organisaties dringen aan op meer toegankelijke diensten en betere inclusie in onderwijs en werk. De Verenigde Naties heeft gebarentaal erkend als een fundamenteel recht van doven. Vele landen hebben gebarentaal erkend, maar handhaving blijft een uitdaging. Dit jaar staat solidariteit met dove gemeenschappen wereldwijd centraal. Gebarentaal speelt een cruciale rol in het doorbreken van communicatiebarrières.